Goedenavond, zondag 4 juni. Het Zeeuwse nieuws van vandaag. Dan gaan we door naar de volgende. Installeer een toetspanel voor technologie in de zorg. Eens, 1, 2, oneens. Uiteraard kunt u nu stemmen. En zo stemden 300 gewone Zeeuwen over 136 voorstellen tijdens een slotbijeenkomst van het Burgerberaad Zorg Zeeland gisteren in Enkensand. Dat beraad is in het leven geroepen om burgers mee te laten praten over de toekomst van de zorg in de provincie. De afgelopen maanden hebben ze gebrainstormd en in 19 werkgroepen aan allerlei voorstellen gewerkt. Na een lange stemmingsronde werden uiteindelijk 85 voorstellen aangenomen. Dit is wel een fotomoment waard en wel meerdere fotomomenten waard. Ik kan u vertellen dat dit in Nederland ook uniek is. Hier loopt Zeeland echt in voorop. De aangenomen voorstellen variëren van een campagne over eenzaamheid, meer gezinshuizen voor jongeren met problemen, meer groen in de wijk tot meer buurteams. En een zorg-APK voor iedere Zeeuw van boven de 60. Ik vond er heel veel bruikbare verzoeken in zitten, voorstellen in zitten. Er is over ongeveer 2/3 van de beslispunten is gestemd, komt in het inwonerakkoord, is in het inwonerakkoord gekomen. Dus ja, verheugd en enthousiast. Maar de grote vraag is natuurlijk, welke van deze plannen gaan ook echt uitgevoerd worden? Alles waar nu op gestemd is in het inwonerakkoord gekomen en die gaan we meenemen, die gaan we invoeren. Dat is de ambitie, dat is het uitgangspunt en dat hebben we de afspraak met de inwoners vandaag gemaakt. Muziek brengt gewoon plezier in het leven en dat is het allerbelangrijkste. Zonder muziek kan niemand leven. Dus dat is het motto van deze dag. Drukte in Middelburg voor het jaarlijkse Volkorenfestival. Door de stad heen stonden 22 podia waar het hele weekend meer dan 150 koren optraden. Het festival bestaat 25 jaar en voor dat jubileum werd iets speciaals georganiseerd. Gisteravond hebben we een meezingfeest georganiseerd, omdat we dachten, weet je wat, het is 25 jaar. En we gaan kijken of de Middelburgers op die zaterdagavond op het plein willen meezingen. Klaar voor Middelburg? Ik hoor jullie niet! Oké, daar gaan we! Gisteravond met het meezingen vond ik ook erg leuk. Dus, wat heeft u allemaal gezongen? Oh Johnny, zing een liedje voor mij alleen. Nou ja, ik ben geen zanger, maar ik vond het wel erg leuk. Naast dat er op de podia veel werd gezongen, werd er ook veel gedanst. Door jong en oud. Doe eens even na, want hoe gaat dat? Op welk podium heb je dat gezien? Hier. Zo zullen we weer gaan beginnen, laat de wereld zien. Mensen die zingen heel graag en zingen ook heel graag met elkaar. Ontmoeten elkaar heel graag en dat is toch wel heel bijzonder iets om mee te maken, iedere keer weer. Zeeuwen stelden dit weekend hun ecotuin open voor publiek tijdens de Ecotuindagen. En dit is de tuin van Jolanda Boekhout uit Kamperland. Een ecotuin is een tuin waar je een beetje natuurlijke gang laat gaan. En ook geen pesticiden gebruikt en geen kunstmest. Want pesticiden, dan krijg je natuurlijk, dan roeien bepaalde insecten uit. En daar staan wij niet voor. Je zou misschien denken dat zo'n tuin van ruim 2300 vierkante meter veel onderhoud vraagt. Maar Boekhout heeft alleen voor deze dagen de handen uit de mouwen gestoken. We willen niet dat iemand met zijn benen langs de brandnetel gaat. Dus dat hebben we wel een beetje in toom probeert te houden. Maar verder zijn we wel luie tuiniers. En die aanpak spreekt deze vroege bezoekers wel aan. Ook al is het wild, dan is het toch heel mooi ook. En het is ook heel goed voor de insecten en de vlinders. Dus ik ga er toch iets makkelijker in mijn tuin nu staan. Dus voor de mensen die urenlang in de tuin onkruid aan het bestrijden zijn, heeft Boekhout wel een advies? Dat het helemaal niet erg is dat er onkruid groeit. En onkruid, dat zijn gewoon wilde planten. Er komen ook heel veel bijen op af. En dat is heel leuk om dat te gaan zitten en te gaan bekijken. Feest bij de voetballers van Arnhem-Muiden na hun zege op GES uit Gorinchem. In de nacompetitie voor promotie naar de eerste klasse schoot Jordi van der Klooster zijn ploeg gistermiddag naar een 2-3 overwinning. En dat leverde na afloop vrolijke taferelen op. Ik bleef erin geloven en dat rendeert wel in doelpunten.
En 2 keer een gouden invaller. Ja, daar moet je een beetje geluk mee hebben. Daar moet je geluk mee hebben. Daar moet je geluk mee hebben. Ja, die laatste ook. Dat is een jongensboek. Schiet heel het jaar in tweede gevoetbald. Wel gestart dit seizoen in tweede. En toch positief blijven. Ja, schiet hem in de kruising. Zo tergend langzaam. Geweldig. Arnhem-Muiden moet nog 2 wedstrijden winnen om te promoveren. Volgende week speelt het een uitwedstrijd tegen Niveau Sparta uit Zaltbommel. Meer sport zometeen met Stefan. Vanavond in Omroep Zeeland Sport veel aandacht voor de start van de nacompetitie in het amateurvoetbal. Dat betekent dat er ploegen kunnen degraderen of juist in de race kunnen blijven voor promotie naar een hogere klasse. Je ziet samenvattingen van SVOD 22 uit Oostkapelle tegen Voorholte, GJS tegen Arnhem-Muiden en er zijn beelden van FC Douwendalen uit Middelburg tegen de Meeuwen uit Zoutelanden. Dat allemaal vanavond in Omroep Zeeland Sport. En nog maar eens was het een zonnige weekenddag waarop de zon geen enkele serieuze tegenstand had en de lucht ook weer erg droog was, met vanmiddag een luchtvochtigheid van 30 tot 40%. En de temperaturen waren ongeveer gelijk aan die van gisteren. De wind was iets minder sterk, maar nog prima voor het zeilen. En door de droogte van de lucht koelt het later vanavond ook weer redelijk af. Minimaal vannacht van 11 à 12 graden en van het noorden uit mogelijk ook enkele wolkenvelden. Morgen is er af en toe ook wat bewolking en dan met name aan zee. Dus het is ietsje minder zonnig dan vandaag. Maar de temperatuur is nog goed met maxima van 18 tot 23 graden. Maar later op de dag krijgen we windkracht 3 tot 5 uit het noorden. En dan krijgen we wat koelere lucht in huis. Dat geeft dinsdag en woensdag een wisseling van soms flinke wolkenvelden, maar zeker landinwaarts nog veel zon. En maxima van 17 tot 21 graden. Na woensdag wordt het warmer en eind van de week is 25 graden haalbaar. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.